Bouw soortfabriek Haaski Trog. Abelensra stadion Jedderkleer. Nije reddingshelikopter van Waardeiland. Goejoen, dit is Sjoerd Maait Nijs van 4 februari. Haas krijgt een soortfabriek. Van de middag waard op het Stedhoes het contract tekenen voor de investering van haast £250 miljoen. Het soortfabriek Frima is goed voor op zijn minst 60 werkplakken. Tussen Wienaam en Jesterbjerm wordt het werken onder onlis van de boorlocatie. Op dit plak zit een bulte soort in de groen. Nou, je zit soort van 2300 meter diepte tot 3000. Dat houdt in dat er zo'n 100 meter dikte puur soort zit. En dat rint ongeveer 24 vierkante kilometer aan soort leidt hier. Wanneer komt het eerste soort omheen? Het eerste soort komt omhoog wanneer de boortoren, wanneer dit veld dus klaar is en de boortoren erop komt. Dan rekenen we naar zo'n beetje 1 april en dan een 50 dagen en dan komt de eerste soort is boven. In de haven van Haas, zo'n 5 kilometer verderop, wordt van Simmer begonnen met de bouw van het soortfabriek. Het had er lang naar uitsjoen dat het project net terugging koe. Vooral multinational AXO had hem lang verzet tegen subsidies voor Frima. Het is ons wel bekend dat AXO niets heeft nagelaten om in ieder geval bij het ministerie van Economische Zaken kenbaar te maken dat er voor Frima geen plaats is op de Europese markt. Dat heeft aanleiding gegeven voor ons om een groot internationaal bureau opdracht te geven om die hele analyse nog eens te maken. De hele situatie op de Europese zoutmarkt. Daar is uitgekomen dat er wel degelijk een hele goede plaats is voor Frima op die Europese markt. En dat wordt nog eens onderstreept, zoals ook Talman al heeft verteld, door de mogelijkheid om het zout eigenlijk op voorhand al te verkopen op basis van langdurige contracten. De gemeente Haas had hem de oude jaren dieren inspant om Frima van de groen te krijgen. Het werkgelegenheidsbelang stier hierbij voorop. In de zin van werkgelegenheid praten we over 60 arbeidsplaatsen direct en 90 indirect. Dus totaal 150 arbeidsplaatsen die hiermee gemoeid zijn. Bij het soortfabriek zal energiebedrijf Nuon een warmtekracht-koppelingsinstallatie bouwen. Soortfabriek Frima zal januari 1996 uiteenzetten. Hoe 50 jaar zal een groot pad van de Boeim in Friesland een stuk leger lezen. Afhankelijk van het gebied kan de groen wel 60 centimeter zakje. Dat blijkt uit een onderzoek dat uitgevoerd is in opdracht van de provincie. Maar nam de veengroen zo vast zakje. Via dus onderzoek maar duidelijk maatje wat de boeimdaling voor gevolgen had voor natuur en landbouw. Verpleeghuis de Ierland is onterecht te beschuldigen van verkeerd medisch handelen. Dat zou er hier voor ouderijnbeleid in Snits. Kwartlien ontstier opsquar over de Ierland doet een dokter van het verpleeghuis besletten hier net terug te gaan naar de behandeling van een ernstig demente bewenster. De familie van die tussen verstoorne vrouw wie het er net maar eens en die onjefte bij de politie. De snitserier van het ouderijnbeleid liet van de midden in een reactie was witten achter het beleid van de Ierland te staan. Zo dadelijk in Bob dat een peteer maar de voorzitter van de ouderijnrier. Van de middag werd op het Jereveen het hoogste punt van het nieuwe Abelensra stadion bereikt. De nijbouw rint mannen voor op het schema. En zoals het nou lijkt, zal de eerste wedstrijd van het komende seizoen op 20 augustus al in het nieuwe stadion spelen worden. Het nieuwe Abelensra stadion wordt een modern stadion met zo'n 13.300 zitplakken. Het hoogste punt werd van de middag omlieken nog 11 uur bereikt. Op het plak van het oude stadion komt het nieuwe psychiatrisch centrum. Op dat voldoet het stadion net meer onder Joerdijske eersken, het waard te Lieds. De totale kosten van de nijbouw liggen op nog 18 miljoen goenen. 6,3 miljoen daarvan moet door Jereveen zelf opgebracht worden. Op zo'n maart staat een publieksactie om een pad van dat geld binnen te helpen. Wij willen voorkomen dat we, wanneer we een prachtig mooi stadion hebben, dat we een etage naar beneden moeten. En vandaar dat we ook de kracht op het veld hebben willen. Hoeveel geld wil je van die publieksactie binnenhelpen? Nou, onze eigen bijdrage op dit moment die moet wezen 6,3 miljoen. En wij proberen, ons streven is de helft renteloos ter beschikking te krijgen. 3 miljoen? Rond de 3 miljoen. Dat is het streven. En als we er allemaal met elkaar voor staan, met allerlei acties en allerlei dingen, dan hopen we dat dat haalbaar is. Je zegt van we willen zoveel mogelijk kwaliteit op het veld hebben. Als die 3 miljoen net binnenkomt, dan moet het dus op de lijn worden. Nee, we leggen niet over kwaliteit van het veld. We zitten nu op een bepaald niveau en
door de bouw van het nieuwe stadion en alle faciliteiten die daarmee verbonden zijn, kunnen we ook een zodanige kwaliteit. Dan kunnen we wel een stapje hoger, maar we willen eigenlijk nog een stapje hoger. Foppe de Haan maakt het hem geen zwargen over de consequenties van de nijbouw voor het onkeerbeleid van spelers. Je moet altijd voor twee dingen zorgen. Je moet ervoor zorgen dat je een goede accommodatie hebt, want dan moet het publiek heen. Dus die moet voor hun gevoel op een mooie plek zitten. Hè. Nou, daar ben we nooit aan in staat. En twee is dat je een aardig team op het veld houden moet. Nou, en de boel is dus wel zo uitsplitst dat de bedoeling dat er gescheiden jeldstromen of zo maar zitten, dat ik denk dat dat geen probleem wordt. Wat is belangrijker, die goede spelers of die goede accommodatie? Nee, het eerste is het belangrijkste. Je moet altijd zorgen dat je kwaliteit op het veld houden. Want je kan wel een fantastische accommodatie hebben, maar als je geen club hebt of geen goed elftal, dan komt de meeste net. Hè. Dus het is net het ene en het andere net. De supporters willen wel betalen voor het nieuwe stadion. Ja. Ze hebben bijvoorbeeld hier als een voorbeeld super fan. En dan jou ik een extra bijdrage daar. En dat doe je dan graag. De supporters kunnen, zoals het nou lijkt, bij de eerste wedstrijd van het nieuwe seizoen op 20 augustus te lanen in het nieuwe stadion. Deputaire Stijvers had het onsjen van de politiek skeer oondien trots zijn rol in de kwestie met de dieselaggregaten bij de Burgermemarcentrale. Stijvers had nevens de steertefracties van GroenLinks, FNP en het onafhankelijk steertelid Johannes Spieksma informatie te lang achterhouden. Stijvers zou op 20 oktober al op een hichte west hebben van de kritiek van de gemeente Tietjerksterdeel op het plaatsen van de dieselaggregaten bij de Burgermemarcentrale. Stijvers ging nevens de dossiers, eerst de handeling oer, doet hij op 1 november inlichten waar trots zijn ambtnis. De drie fracties willen via schriftelijke vragen duidelijkheid krijgen. Deputaire Steerten hebben nog geen antwoord op de vragen joen. Het aantal banen bij de jachtwerven in Friesland is de laatste 4 jaar maar 25% toegenomen. Goed 800 Friezen vinden werk in deze sector. Zo die van de middenblikken bij de opening van de wetensportbeurs Boot Holland in de Frieslandhal. In mei is dit te kust en te keur in de Frieslandhal. De klam leidt bij Boot Holland altijd op de stielen skippen, maar dit hier is direct romomtinkend van de zielboord. Nevens de organisatie komen er elke keer meer standhouders naar Boot Holland. Dit hier binnen dat er al 140 uit heel Nederland bij. De wetensportbeurs zit dus duidelijk in de lift, nadat de standhouders het een paar jaar om op de vergelijkbare Recreana helemaal af te lieten. Er is in het verleden is er wel minder belangstelling geweest, ja. Dat had ik de meidje in hand, denk ik, met een stukje overgang van Recreana toen destijds. Werd dus ook nog een caravanverhaal geïnitieerd en boord. Nou, met name de boordliefhebbers hadden toen zijn, wij willen wel meidbaan, maar dan willen we een boordenshow. Nou, daar hebben we goed en op tijd op inspelen. En het resultaat is dit jaar. Het pronkstuk van Boot Holland is de Slingshot 40. Het schip is bouwd in Drachten en moet ze in de 4 ton opbrengen. Maar er is ook vraag naar lietsere skippen. Het werden meestal om vregen. Joerden dag een heel fijn toerbootje bij een huis aan het water. De trend van huizen aan het water, dat is er. En met een haventje erbij en daar een mooi toerbootje bij. Is het nou kostbaar voor een standhouder hier te staan? Ja, dat kan je verschillend bezien. Het is net goedkoop, het is ten eerste de stand hier. Maar dan komt de aanklaring van het hele gebeuren erbij. Maar de reclames die eromheen zitten. Hoeveel ben je nou kwijt op zo'n Boot Holland? Je moet maar rekenen in 15.000 en 20.000 goenen. Ook de middenklasboord is op Boot Holland goed verzint. Nou, dit is misschien een hele meter en deze is van 184.000 goeden. Maar dan is het de standaard uitvoering. Staat er hier ongeveer light, maar van alles en nog wat tiekdekken en dergelijke erop zitten we om het water hele ton. Ja? Flatvaders zijn vaak wel mensen die het wel knap betalen kennen, maar het zijn hele gewone, gezellige vaders. Ja, hij is altijd voor iedere boord is een bepaald soort publiek. Ja. Ik ga nog even weer verder. Ja? De organisatie verwacht de komende dagen 25.000 tot 30.000 bezoekers. De wetensporter van de takkomst wie er vermoorden al. De Ljouwte Vleerbasis zal maar kwatten nieuwe helikopters inzetten voor het vervier van zieke mensen van de Waardeiland naar de verste wal. De eerste nieuwe SAR-heli kwam deze week aan op de Vleerbasis in Ljouwert. Het gaat om een Italiaanse Agusta. Het toestel had 30 miljoen goenen kosten. Dat bedrag is betalen door de ministeries van Defensie en WVC. Begin deze week werd de heli presenteren onder de meesken van de vleerbasis Ljouwert in Villa Franca.
De Augusta is duidelijk grutter als de Franse Alouette. Zo is er meer ruimte voor patiënten. U ziet, heeft achter de ruimte gezien van de cabine. Die is nou echt een stuk groter om mee te werken eigenlijk. Dus als er ook medische zorg gegeven moet worden onderweg aan de patiënten, dan hebben we daar alle ruimte voor. We hebben extra medische apparatuur aan boord, wat we met de Alouette niet hadden, want er was gewoon geen ruimte voor. Dat kunnen we nu allemaal meenemen, dus we zijn er 300% op vooruit gegaan. Ik de Italiaanse militairen wienen onder de indruk van de nieuwe Augusta. Voordat het toestel operationeel is, moet er nog wel flink mee oefenen worden en daar wordt het op korte termijn mee begonnen. Dan gaan we het gewond transport oefenen, het reddingswerk gaan we oefenen. En wij hopen hiermee 18 maart operationeel te zijn. Dan gaan de laatste Alouettes bij ons de dienst uit. En dan zijn we met 2 helikopters kant en klaar om onze taak uit te voeren in Friesland. De oude Alouette kan mij dichte mist net op skiel gekomen. De Augusta kan dat wel. We kunnen met deze helikopter wel onder slechtere weersomstandigheden vliegen als met de Alouette. Want hier zit dus een volledig instrumentarium in en een automatische piloot. En dan kunnen we dus echt onder slechtere omstandigheden toch nog terug naar Leeuwarden vliegen. De Augusta wordt op 16 februari in Leeuwarden officieel aanbeden onder ministers Ter Beek en Dancona. Opvierden en verzwargen van de baan is net alleen nog een aardeszaak voor de vrouw, maar ook voor de man. In de Iepenbieren Bibliotheek van Drachten is van de middag een uitstalling uiteenzet onder de naam U kunt veel meer, meneer. De uitstalling maakt duidelijk maatje dat werkje in de huishouding ook formaal je heel aardig wezen kan. Toch de emancipatie binnen er een soort vrouwelijke arbeidsmerken opgaan. Maar de omgekeerde beweging van maalje naar de huishouding is net goed op gang komen. Vrouwen worden daar toch vaak dubbel belesten. Toch deze uitstalling beziekt de Vereniging Vrouwencentrum van Smergelaan een verordening op gang te brengen. Een kunstzinnige reunie in de moderne Avero-tour in Ljouwert. Een groep kunsters op leeftijd exposeren de komende tijd haar werk. Goed 30 jaar waarom richten ze maar haar al de kunstersgroep Het Friesk Palet op. Doal wonen ze de kunst toegankelijk maatje voor een breed publiek en pleiten ze voor meer expositiemogelijkheden en een Frieske kunstacademie. Klaas Koopmans wie ek belutsen bij het Friesk Palet. Hij exposeert op dit stuit maar hetzelfde groepje kunstners als in jochentjes zo'n 50. Nou, die nieuwe vakmensen, hè? Ja. Je kan wel zeggen, de meesten wie natuurlijk al leer. En als dat nou op een veemerk is, als verder ik maar uit je leur treffen die hetzelfde bedijn hebben, dat is altijd noffelijk, hè? Het Friesk Palet wie actief in de tijd dat vooral de abstracte kunst in Nederland in opgang wie. Je ziet na de oorlog dat er vooral bij kunstenaars een soort drang, een explosie van werken ontstaat. Na jaren van bezetting en niet kunnen werken, gaan mensen zich uiten. En je ziet vooral dat ze zich abstract gaan uiten. Dus dat het gevoel het belangrijkste is dan het zien van de werkelijkheid. De mensen van het Fries Palet waren mensen die zeg maar het Friese landschap en de werkelijkheid als uitgangspunt namen. En dat dan wel op een expressieve manier schilderden. Maar die gingen niet mee in de nieuwe abstracte stroming. Het abstracte, dat weer mijn vrouw net. En dus daar heb ik op je boeg mijn verven onvergreemd. En we zitten weer genoeg. Ik wil in het Fries Palet, ik kon dat net recht letters. Je moest al meiden van kennen. Hè? Koopmans kwam naar de geerstalling, krekken ze alle orenkunstners, maar recent makken werk. Ja, daar heb ik een heleboel wel mee aan. Doe bruts met de ezel. En die bruts, daar wie een boutje uitrekken. En toen heb ik het in een greppel zetten. In een poort erop, want het waaide al wat. En toen heb ik dat erop veegd. Hè. Dit is boetenschilderen. Hè. De expositie is nog te zien op 9 maart in de Avero-tour in Ljouwert. En dan nou het waar. Het is op dit stuit koud, met temperaturen tussen de 0 en 3 graden. Morgen is er kans op motrein en in de rin van de middag klert het op. De wind komt uit het zuidoosten en is matig. De temperatuur leidt om de 5 graden heen.
Van sneun op snijn kan het wat vriezen, hoe daar is de zinnen zo nou en dan te zien, en middags wordt het zo'n 4 rond 5 graden. Denk erom, joen en vannacht is er kans op dichte mist. En dit weer Joert van Joert, we binnen er man die weg. En dan nou dit nog. Boeten Friesland kennen binnen de meesten die het nuver of bijzonder vinden dat Omroep Friesland televisie maakt in het Friesk. Op internationaal niveau wordt er wat oortje zien. Alleen nogal in Europa binnen er 34 groepen die tezamen in de minderheidstaal praten. Friesland is lang net de enige televisiestation met een eigen taal. Rondom in Europa binnen er televisiestations in minderheidstalen. In Schotland wordt zo'n hier alle dagen een oerentelevisie maken in het Gaelic en dat nog eens voor de 70.000 Gaelic-praters. Toch een hele serie stuurmeesten kunnen die programma's overal in Schotland besjoen worden. Het budget van die programma's is zo'n 20 miljoen gonen op ierbasis. De BBC broekt het yield onder oren om mensen toch heel Europa te sturen. Ha BBC alappe goede kersteren wat is ga Omroep Friesland. En nog eens mis je krufskelig fattes farsing. Greetings from S4C, the national television channel for Wales. The Miniere da oddi S4C. S4C broadcasts some 30 hours of Welsh language programmes every week to over 500,000 native speakers. From films and serials to game shows, language teaching and sport. From concerts to current affairs to cartoons, S4C has sold programmes to over 60 countries around the world. S4C congratulates Omroep Friesland TV on their new daily service. Llongyfarchiadau a phob hwyl i'r dyfodol.